Wiebe Wieling had zijn functiedeadline als voorzitter van het stichtingsbestuur van Sportclub Heerenveen. Wieling en de club zijn het net eens over het beleid. Wieling zijn taak wordt voor eerst oernaam door financiële man Arne Hettinga. Een 40-jarige man die het vertochten wordt van de verkrachting van zijn stiefdochter, maar 90 dagen ver zitten blijven. De man zou in 2001 het alweerig Famke van de Westerijn verkrachtte ha. Ze kregen een poppen. De vertochte vlechte naar Thailand. Hij is ook een aanhouden op Schiphol. De Tweede Kamer stiert achter het besluit van staatssecretaris Mansveld om de EVT net langer op skiel gevaren te laten. VVD en PvdA zijn het eens met de staatssecretaris. Het CDA, de SP en D66 vinden dat de reiziger de dupe wordt van dit besluit. De oppositiepartijen in provinciale steden hebben juist een moosje van wantrouwen inzien tegen deputaire Hans Konst. Hij hier de steden jeder informeren matten over de ijsbanenstrijd tussen Tialf, Zoetermeer en Almere. De coalitiepartijen jouwen likwols wel haar stiepe onkonst. Joen en vannacht 5 graden. Het is bewolkt en droog. Morgen periode maar rein. Het wordt 9 graden en er zit een stevige westenwind.